Het aantal inbraken in Nederland is gelukkig gedaald. Maar als je dan toevallig in een Vinex-wijk woont, is de kans nog steeds aanzienlijk dat er een keerbiedig wordt ingebroken. In 2013 kwamen bij de verzekeraars ruim 3000 claims binnen dat er was ingebroken in een woning. Het gaat er natuurlijk om wie ze de kans op een inbraak kunt verkleinen. Daar ging het woensdagavond over in de schakel op een ruiver. In het kader van de Week van de Veiligheid was daar een ex-inbreker te gast. We kregen vanavond tips van een echte expert, een zogenaamde ex-inbreker. Die heeft vandaag ook in de gemeente wat foto's gemaakt van situaties die niet zo heel erg handig zijn. En die gaat er vanavond laten zien. Dus we hopen dat we de mensen echt gaat kennen laten zien wat ze gaat met kunnen doen in de dagelijkse praktijk. Ja, veiligheid draagt dus eigenlijk allemaal, hè? We zijn er allemaal wel op een of andere manier mee bezig. Ja, het is natuurlijk ook heel, als er bij die ingebroken werd, dat is gewoon heel verschrikkelijk. Hè? Dat raakt die gevoel van veiligheid, spullen zijn weg. En natuurlijk kunnen we niet altijd alles voorkomen. Maar deze week steeds centraal wat we juist wel kunnen doen om een stukje eraan bij te dragen. En ik denk dat dat heel erg belangrijk is. Deze inbreker heeft ook bewezen met zijn methode om mensen daar echt heel bewust van te maken. Juist op dingen waar ze niet geen rekening met houden. Ja, ik denk dat ik ook nog dingen hoor vanavond die heel erg fout doen. Dus wat dat betreft is het juist leuk om dingen uit de praktijk te zien, te ervaren. Niet veel theorie, maar echt wat kunnen ze nu zelf doen aan de hand van voorbeelden die iedereen zal herkennen. Dus ik ben zelf heel erg benieuwd. Ja, mensen zijn er geërbied, de opkomst is heel groot, hè? Ja, de zaal zit goed vol. Dus wat dat betreft is het een thema waar de zaal allemaal bezig geldt.